Ed Goossens, de volgende fase van de formatie is aangebroken. Hoe is de stand op dit moment? Nou, we hebben afgelopen dagen gesproken met het motorblok. Dus dat houdt in PvdB, PvdA en ProTiel. Met drie mogelijke voorkeurspartners. Dat zijn D66, VVD en GroenLinks. Die op visite zijn gekomen. En dat hebben wij donderdagavond laat kunnen afronden. Voor wat betreft de informatiefase. Er is een keuze gemaakt. En de keuze is gevallen als voorkeurspartner op VVD en GroenLinks. VVD in eerste instantie verrassend? Verrassend voor mij in ieder geval niet. Ik denk dat er goede gesprekken zijn gevoerd met VVD. En die kwamen ook wat dat betreft als stabiel over, maar ook toekomstgericht. En daar is het ook om te doen om te zien van wat is toekomstbestendig voor Tiel. Maar als je kijkt naar de recente geschiedenis, hè, de afsplitsing met VVD en LLT, hoe verhoudt zich dat? Ja, ik denk dat de contacten over en weer nog wel bestaan en ook goed zijn. Ik bemoei me verder niet met het interne gebeuren tussen LLT en VVD. Ik denk dat ook voor LLT er nog kansen genoeg liggen om zich als een volwaardige partij te ontwikkelen. Goed, D66, de grote afvaller eigenlijk in deze ronde. Waarom? D66, voor zover je afvallen kunt noemen, we hebben goede gesprekken met D66 gevoerd. We hebben wel gekeken naar de wijze van samenwerking, naar de stabiliteit en ook naar de toekomstbestendigheid. Ja, en daar scoort GroenLinks, vinden wij, beter dan D66 op dit moment. Je maakt zelf al de stap naar GroenLinks, ook een opvallende keuze. Nou, vind ik niet. Ik denk dat GroenLinks een partij is die zeker ook nodig zal zijn in de toekomst hier in Tiel. Er liggen natuurlijk ook best wel wat uitdagingen op het gebied van de omgevingswet. Duurzaamheid die toch elke keer hier ook nogal op de rol staat. Eigenlijk in alle gemeenten. En ik denk dat GroenLinks daar prima ideeën over heeft. Dat betekent meer wethouders dan dat er tot nu toe zijn in Tiel. Ja, dat heb ik ook in mijn advies afgegeven. Dat ik niet uitsluit dat dat een verhoging kan geven in het aantal wethouders. En daarbij hebben we wel gezegd dat wij voor wat betreft GroenLinks zitten op 0,7 FTE. Dat betekent wel meer geld. Dat is er eigenlijk niet. Nou, ik denk dat dat geld er wel is. Zo niet, dan wordt het wel gevonden. Ik denk dat voor wat betreft de toekomst van Tiel dit noodzakelijk is. Ook gezien de activiteiten die er op dit moment al liggen, maar ook vooral de uitdagingen waar Tiel mee wordt geconfronteerd. Dan wordt dat wel een hele spannende voor vier wethouders. Dus ik denk dat 4,7 zeker voor de komende 4 jaar op zijn plaats is. Nu heeft GroenLinks al aangegeven op zoek te zijn naar een wethouder. In eerste instantie heeft Enel Seuze, dat was de fractieleider van GroenLinks, tot aan de verkiezingen aangegeven. Nou, ik wil graag die positie innemen. Vervolgens is dat allemaal niet gebeurd. Hoe kijk je dat tegenaan in de vorm van stabiliteit, wat je zelf al aangaf? Ja, er is binnen GroenLinks ook het een en ander gebeurd. Daar hebben ze ook de verschillende gesprekken aangegeven. Daar hebben ze op dit moment ook nog goede gesprekken over. Ik denk dat ook Unal Seuze bij GroenLinks de juiste man op de juiste plek is. En aangevuld met de mensen die op dit moment deel uitmaken, samen met Maureen als fractievoorzitter. Ik denk dat die partij volwassen genoeg is om die problemen het hoofd te bieden. En dan als dat een Seuze als wethouderskandidaat naar voren geschoven wordt? Nee, dat verwacht ik niet. Maar dat is ook niet aan mij. Het is zo dat GroenLinks nog steeds in de externe procedure zit. En daar zal waarschijnlijk een keuze uit worden gemaakt. Een externe kandidaat heeft geen kennis van Tiel? Nee, maar dat is ook niet altijd noodzakelijk. Hè. Op het moment dat je specifieke portefeuilles hebt, kan een vakwethouder heel plezierig zijn. Bovendien kan het ook plezierig zijn op het moment dat er bepaalde specialisaties nodig zijn. Dan helpt een vakwethouder. Maar ik denk ook dat het soms goed is voor überhaupt de stad of plattelandsgemeente om te werken met wethouders van buitenaf. Die hebben een andere kijk, een frisse kijk. En daarmee nemen ze ook geen historie en emotie verder mee. Over historie en emotie gesproken, daar had je wel mee te maken tijdens die formatieronde tot nu toe. Kun je daar iets over vertellen? Nou ja,
dat ging natuurlijk over heel veel partijen en door heel veel mensen heen. Dat was wel voor mij als informateur vrij opvallend. Dat er nogal wat gebeurd was voor de verkiezingen op diverse niveaus. En ik denk dat de inwoners er alleen maar mee geholpen zijn en ook ondernemers. Dat er een stabiele regering hier in Tiel komt. Dus dat heb ik zoveel mogelijk proberen af te pellen in de gesprekken. Vandaar dat het ook wat langer heeft geduurd dan normaliter het geval is. Maar wel noodzakelijk. Ik denk dat de inwoners geholpen zijn bij een stabiele en daadkrachtig lokaal bestuur. Zit nu op 17 zetels. Dat is breed. Betekent dat de oppositie er nog 10 overhoudt. Expres daarvoor gekozen? Voor zoveel leden in die coalitie? Nee, niet expres. Ik denk wel dat het goed is dat er een brede coalitie is. Maar ik denk dat er ook voldoende vrije kwesties nog zullen komen. Waar ook de oppositie van wat zal moeten vinden. Want ik denk dat het gemeenschappelijk belang, dat ook bij de coalitie voldoende bewust aanwezig is om ook die handreiking richting oppositie te doen. Ik denk dat samenspel in Tiel nog verder verbeterd kan worden. Die raadsagenda van ProTiel, in wat voor vorm dan ook, die gaat er komen? Op dit moment zitten wij nog steeds met een coalitie te denken aan een coalitieakkoord op hoofdlijnen. Waarbij er wellicht toch speerpunten worden benoemd als vrije kwestie. Waarbij dan ook de oppositie wordt betrokken. En dat staat even los alleen van het coalitieakkoord. Maar de ruimte die gaan we in ieder geval wel opzoeken ook voor de oppositie om daar wat van te vinden. Tot nu toe tevreden over het hele proces? Ja, ik ben tevreden met het proces, met de uitkomst. En ik heb dit als prettig ervaren, waarbij ik me ook realiseer dat we er nog niet zijn. Maar goed, dat is ook mijn uitdaging om een daadkrachtig en goed samenwerkend bestuur neer te zetten. Over dat bestuur dus gesproken, Carla Kreuk als wethouder en Frank Groen als wethouder. PvdA levert Dave Verbeek, de VVD Remco Dijkstra en daar moet dus nog die 0,7 FTE van GroenLinks bij. Heb ik het zo goed omschreven? Ja, klopt. Dat zou dan inhouden dat er een drietal mensen uit Tiel in zitten, met PvdA meegerekend. En twee externe, zeg maar, met Remco Dijkstra en de nog te vinden wethouder binnen GroenLinks. Dat klopt. Goed, die formatie. Als we daarover spreken, wat zijn de belangrijkste punten voor de komende 4 jaar? Je hebt er zelf eentje op de horizon gezet, een punt. De rondweg Passewaaij of ontsluitingsweg Passewaaij. Ja. Welke nog meer? Nou, ik denk dat duurzaamheid, er komt nog het een en ander op onze weg natuurlijk. Maar dat gaat... Daarom ook die keus voor GroenLinks? Nou, niet bewust, maar dat speelt wel mee. En ik denk ook dat je het beter af kunt bakenen dan nu het geval was binnen de coalitie, de huidige coalitie. Ik denk dat duurzaamheid ook toch de nodige aandacht zal vergen. Ook met het oog op de Omgevingswet en de regionale energiestrategie, dus de RES. Dat vereist toch een specifieke aanpak. En ik denk dat er daarnaast ook nog taken komen vanuit het sociaal domein. Want we zijn er nog niet met jeugdzorg en alles. Hè. Er zijn toch een aantal nogal stevige punten die in Den Haag worden besloten. En die vaak richting gemeente komen. Daar valt nog veel geld te bezuinigen. Hè? Klinkt raar, maar zo is het wel. Bezuinigen of anders in te zetten, dat is er één, denk ik. En je moet ook goed kijken van welke zaken Tiel mee te maken krijgt. Kijk, het is natuurlijk de ontsluiting die speelt, hè, bij Passewaaij. Het zijn de coffeeshops in de binnenstad, hoe daarmee wordt omgegaan. En ik denk dat ook van belang is dat we gaan kijken naar de bestuurscultuur zoals die de afgelopen 4 jaar heeft gefunctioneerd. Want volgens mij is daar nog veel werk voor de raad, maar ook voor het college te doen. Daarover gesproken, hoe zie jij dat voor je? Nou, ik denk dat in afwachting ook van een onderzoek wat dit nog loopt voor wat betreft de bestuurscultuur, maar ook het nieuwe vergadermodel, en dat noemen wij dan het BOP-model, beeldvormend, oordeelsvormend en besluitvormend, dat in ieder geval een bijdrage levert om ook weer het contact met die inwoner op te zoeken. Dat is van belang. Daar geldt voor alle partijen, er is niemand bij uitgesloten. Men moet meer het contact met de inwoner en de ondernemer weer gaan leggen. Daarover gesproken, de hoeder van de kudde, oftewel de burgervader, burgemeester Beenakker. Die heb je natuurlijk op de hoogte gebracht, regelmatig van jouw bevindingen. Hoe zit hij erin?
Nou ja, hij heeft daar kennis van genomen en heeft ook aangegeven dat hij binnenkort met zijn rapportage komt voor wat betreft natuurlijk de bestuurscultuur en ook nog met betrekking tot het onderzoek over de grondaankoop. Nou is het, klinkt nog een beetje wollig, bestuurscultuur, maar effectief, waar praten we dan over? Nou, in ieder geval hoe je met elkaar omgaat. Hè? Dat zijn de omgangsvormen, laat ik het maar even zo benoemen. Maar ook op een gegeven moment dat je weet waarvoor je staat. En volgens mij is dat maar één ding. En dat zijn de inwoners van Tiel. En die moeten zich herkennen in het beleid grotendeels. En ik denk dat een situatie is dat ook de wethouders zich voldoende laten zien naar buiten. Hè? Dat ze ook op een gegeven moment in de gaten hebben van waar sta ik nu eigenlijk voor? Wat zijn mijn portefeuilles? Zodat je ook die inwoners, maar ook die ondernemers daarbij betrekt, maar ook op een gegeven moment uitlegt als dingen niet lukken, dan moet je niet voor weglopen. Dat is ook een van de taken, zowel voor raadsleden als voor wethouders. GroenLinks is dus nog op zoek naar een wethouderskandidaat. Ja. Dat zal zich ontwikkelen in de komende weken. Hoe dan verder? Nou ja, zodra GroenLinks die gevonden heeft, zal dat worden gedeeld met de huidige partners. En dan zal op een gegeven moment daar een keuze door hun uit worden gemaakt. Ik weet niet waarmee ze komen. En dan hoop ik eigenlijk dat we eind mei toch een finale akkoord hebben bereikt over zeg maar het coalitieakkoord op hoofdlijnen. Met daarbij nog een aantal vrije kwesties. En dan zou het mooi zijn dat we eind mei ergens in de raadsvergadering toch tot installatie van het nieuwe college kunnen overgaan. En dan heb je dit hele traject goed doorlopen. Daar zelf tevreden over? Ja, op dit moment wel. Ik denk dat het van belang is dat we constant ook kijken naar de bewegingen die iedereen maakt. Hè. En dat geldt ook voor oppositie. Want ik denk dat, gelet op de nogmaals te lage opkomst hier in Tiel van 41,6%, dat we dat ons moeten aantrekken. En dat het in ieders belang is, ook voor alle politieke partijen, om dat weer op een acceptabel niveau te krijgen.